Dit is toch wel een hele mooie wagen, hè? Ik zou best nog wel eens in zo'n grote auto willen rijden, maar ja, het is wel een hele grote. En hier een Volvo, een DAF, een kleine DAF. Nou, goeiedag kijkers. Ik sta hier bij de firma Beckers. Die bestaan 1 januari 2017, bestaan ze 25 jaar. En dat is toch een, vind ik, een speciale gebeurtenis. Dus ik denk van, weet je wat, we gaan eens een praatje maken en kijken hoe dat met de gebroeders Beckers is. Het is, ja, het is toch iets, niet niks, hè, 25 jaar. En mee, even kijken ze thuis zijn. Het is zaterdag, althans, ja, zaterdag wordt er niet gewerkt, tenminste niet op de weg. Door de week is hij natuurlijk alles stil, hè. Dan zie je geen auto's, dus ja, zodoende. Kom even op zaterdag. We zullen eens kijken dat ze de koffie klaar hebben. Ja, goedemorgen Marcel. Hey, goedemorgen. Dan kom ik hier in het crisiscentrum van het bedrijf. Want jij doet de planning, hè? Ja, ik doe de planning, administratie. En hier is altijd de hectiek met de contact met de chauffeur van de herblijken. Oh, hier komt de broer aan, Hein. Dag Hein. Nou, we zijn hier bij de broers Beckers. Marcel en Hein. In het kader van 25 jaar bestaan op 1 januari 2017. Ja, dat is dus als ik nou terug tel, dan is het 92. Kun je een klein beetje vertellen hoe dat het begonnen is, hoe dat jullie opgestart zijn? 92 is de officiële datum van onze start. Voorheen had het vader het bedrijf. En daarnaast zijn wij in 92, naast ons vader, het transport begonnen. Eerst met tweeën, samen één auto, ieder een auto. Ja, dat had bij een auto gekocht en ben ja, hij had een auto en ik had een auto. Eind 92 is onze neef Twan, die voorheen bij zijn vader werkte, bij ons in de dienst gekomen. En daarna alles, zeg maar, zoetjes aan de overgenomen tot 2002. Toen is ons vader definitief gestopt met transport. En hoeveel auto's hadden we toen ongeveer? In 2002? Ja. Van 12. Ja. Dat is wel geminderd en opgeruimd en nu hebben we eigenlijk mijn 9 al jaren. Ja. En het transport was? Oud papier? Ja, mijn vader had zelf oud papier hier gehad. We hebben veel oud papier ook gewoon vervoerd voor een derde. En langzamerhand zijn we eigenlijk zelfstandig iets meer gaan zoeken en van eigen wat gaan doen. Hoe ja, want oud papier rijdt niet meer, hè? Nee, eigenlijk niks meer. Heel mooi. En wat verwerken we er nou zo'n beetje? Wat een soort? Ja, voor wie rijden? Ik heb alleen weer dat ik dat leg. De bakwagen van Henry, die rijdt voor een Scarebo 4 dagen in de week met gordijnen, onderdelen, dat weet ik wel. Van het dierenjak. We doen veel kooiafwerk voor magazijn, inrichters, hout, bouwen, plafondpanelen in teken, boksel. Ja, begerastellingmateriaal. Ja, begerastellingmateriaal. Er zijn verschillende van die handelaren met de stellingmateriaal gekozen. En smiddags hebben we bijna van de 9 of 10 met die zakken erbij auto's minimaal 7 of 8 de DVD lopen voor het pakket ophalen. Oh. Maar u zijn in 92 hebben u zijn voor jezelf begonnen, dus hoe was toen de communicatie? Want als je ziet de afgelopen 25 jaar is natuurlijk heel veel veranderd met onze telefoontjes, mobieltjes en we zijn hier nou op de planning en ik zie Marcel met 3 grote schermen voor zijn neus. Ja, dat is toch heel anders dan een telefoontje met een draaikruis, ja, hè? Ja, ja, een kort, kun je niet vertellen hoe dat nou gaat met de chauffeurs bijvoorbeeld? Ja, chauffeurs, het wordt, als jij zegt, in 92 was het een telefoontje aan zoeken. Ergens of ik bij een klant wilde bellen van wat ga ik eigenlijk doen. En nu is het meer van als je leeg bent, heb je een berichtje via de communicatie. Bijvoorbeeld de auto's gezien waar ze zitten. En wat wordt het meest scherm? Dit is? Ja, dat is nu eigenlijk uit het kleine systeem, dan kun je dit bericht op sturen. Krijg je binnen wat auto's rijden en ik kan hem bericht sturen. Ja, ik kan hier zien wat de auto is. Ja. Dat is wat GPS in de cabine hebben. En dan vanuit de cabine kunnen ze ook een bericht sturen naar ons van ik heb dit gelijk of dat gelijk, ik ga dit doen, ik ga dat doen, wat moet ik doen. Ja, ja, dan komt dan hier dus de naam staan. Ja, ja, dus dat komt erin staan. En dan moet ik kenteken en naam van de chauffeur. Ja, en dan ook. Daarna kan ik het vind ik het voor mijn eigen heel fijn dat ik altijd de hand kan zien van hey, hij die week erop, iets daar, weet je laat was je daar. Ik heb ook nooit geen discussies met klanten, want ja, ze zijn er gewoon een tijd. We kunnen het laten zien van hij stond er. Ja, ja, ja. En, ja.
Want jullie zijn namelijk twee, maar jullie zijn natuurlijk je vrouwen, Marcia en Monique, die zitten normaal, die zitten in het bedrijf. Ja, dat en die zitten normaal hier gewoon bij hem voor de administratie. Ja, ja, Monique heeft meer het personeelbestand en de verzekeringen en dat soort spullen. Ja, ja, die zo mooi, heel erg bij de familie. Ja, Marcia heeft de boekhouding eigenlijk, zo moet je zien, dan heb ik de planning en ja, de facturatie heel erg en denk ik toch mee dat het een hele hoop in je hersens. Ja. Dat niet altijd papier uit kunt zetten. En, ja, en ja, die laat onderweg in contact met de klant onderweg. Ja, maar hij zit wel zaken op de auto, hè? Altijd. Altijd op de auto en Marcel doet de planning hier en jullie telefoons moeten alleen over de vakantie staan. Nou, interessant, indrukwekkend. Bij een feest 50 jaar bestaan, en zeker in de transportwereld, is ook altijd toch wel iets bijzonders als je dan een leuk cadeau kunt. Kunt regelen. Hij wil je daar iets over vertellen, want ik heb iets begrepen, dat ga je weigeren. Nou ja, kijk, mijn auto was een vervanging toe. Dus per 1 januari komt een nieuwe auto lopen, waar ik dan ook zelf inderdaad mee mag gaan rijden. En die staat dan op de 30ste, 31ste hier in de hal. Dus ook voor de mensen te bezichtigen. En, Het enige probleem hier in S is. Ja, ergens die is het meest toegankelijke dorp voor dit soort vrachtverkeer. Maar goed, dat weten we allemaal al 50 jaar bij wijze van. Wat de vader vroeger al problemen mee. Het enige dat wij aan hebben kunnen doen is dat er wordt veel in Boksel parkeren. Dus om ergens een beetje te ontzien, ikzelf en nog een paar meer chauffeurs, die komen er wel aan ergens omdat wij hier nog aardig zijn. Maar voor degenen die in Boksel, die parkeren in Boksel plus onze koppeltrailers, die staan ook in Boksel. Ja, ja, dus je wilt zo min mogelijk S overdag komt bij ons. Het is inderdaad een vervelende situatie. Het is maar een klein dorpje en de auto's. Ja, ja, het is worden. Ja, het is toch regelmatig dat is. En er zijn hier voor ons ook geen uitbreidingsmogelijkheden in de buurt. Dus we moeten wel richting Boksel uitwijken voor verkeersgelegenheid. Oké, okay, nou ja, het is in ieder geval weer een stukje meedenken de oplossing. Ja, ja. En voor ons ook makkelijker nog voor de medewerker in. Gewoon het S. Ik wil toch niks meer verdienen. Nee, misschien is het leuk voor de mensen die interesse hebben in dit bedrijf. Om te zeggen, maar god, ik zou je wel eens willen zien hoe dat hier. Ja, zaterdags, smiddags is het zeg maar een soort inloopdag. Dus voor de mensen die willen komen kijken, drankje en hapjes voor handen. Dus dan zijn ze zaterdag 31 december welkom, smiddags. Oké, okay, nou mensen, als je interesse hebt van nou, ik wil wel zien wat het bedrijf firma Bekkers is, want ja. Je ziet ze allemaal door S rijden en op de snelweg en ja, het is toch mooi materiaal, het ziet er allemaal keurig uit. Nou, ik hoop dat het nog 25 jaar mag bij de duren, ja. Als we dat ook allemaal halen. Nou, goede gezondheid. Gezondheid. En ik wens u verder veel succes en ja, tot ziens. Ja, nou, dank je. Welkom op een top 31. En voor alle mensen die nou kijken, hè, een gezellig 2017. Hè. Zeker. Ja, gezond en veilig. Dank je. Dank je wel.